gevaccineerd. En waarom heb je dat gedaan? Omdat ik weer graag leuke dingen wil doen. Allerlei gedachten over een soort van vaccinatiepaspoort en zo. Waarmee je, vind ik, heel erg moet oppassen. Omdat je, voor je het weet, een soort impliciete drang aan het organiseren bent. Waarvan ik denk dat je er heel terughoudend mee moet zijn. Ja, ik ga een paar keer op vakantie. En ik wou daarvoor gewoon heel graag deze prikken, zodat ik niet eten hoef te testen. Ik denk dat je er heel terughoudend mee moet zijn. Zodat ik niet eten hoef te testen. Heel terughoudend mee moet zijn. Uiteindelijk wordt er natuurlijk Europees en wordt er landelijk besloten dat je met een bepaalde app dan die toegang hebt tot festivals of tot evenementen of op vakantie gaan in Europa. Dus ik denk wel dat het uitmaakt voor mensen om zich daarom ook te laten vaccineren. Je komt er niet in zonder app, dan is het stiekem toch verplicht. Nee, dat gaan we namelijk niet doen. Sterker nog, ik denk dat we dat gewoon wettelijk ook onmogelijk moeten maken dat het op die manier gebruikt kan gaan worden. Ja. Daar gaat het kabinet van worden. Want vrijwillig is vrijwillig. Dus vrijwillig is niet stiekem alsnog verplicht, maar dan via een andere route. Een aanzienlijk deel die twijfelt, is het toch wel de doorslag om te zeggen, nou ja, ik neem toch dat vaccin als dat betekent dat ik deze zomer met een vaccinatiebewijs makkelijk naar een festival kan. Ja, die festivals die spelen dus mee in de keuze, maar is het ook doorslaggevend bij de veel mensen? Ja, dat is het wel. En dat heeft natuurlijk allerlei verschillende oorzaken. Ik heb vandaag gesproken met een aantal van deze jongeren en ze noemen eigenlijk twee redenen. Allereerst het testen, dat vinden ze maar veel gedoe. En de 19-jarige Luna die ik gesproken heb, die somt het wel goed op. Mijn drang om weer te knallen op een festival wint het van mijn twijfels over het vaccin. Terughouden ben je moet zijn. Klaar voor een zomer vol festivals, dansen met Jansen. Terughouden ben je moet zijn. Dansen met Jansen. Heel terughoudend ben je moet zijn. Je hebt me belazerd, je hebt me bedonderd. En wat me nu na al die jaren nog verwondert, dat ik dat nooit vergeten zal, al ben ik 100. Je hebt me belazerd, je hebt me bedonderd.